ik ben Reza Klabbers en ik sta op plek 8 voor de PvdA Venlo. Recentelijk is in de Amerikaanse staat Florida een wet aangenomen die in de volksmond de Don't Say Gay wet wordt genoemd. In deze wet staat geschreven dat in klassen niet meer gepraat mag worden over genderidentiteit en seksuele identiteit. Dit zou dus betekenen dat ik in mijn klas het niet meer zou mogen hebben over op wie ik verliefd ben of wie ik ben. Ik zou dus niet in de klas openlijk mogen praten over mijn biseksualiteit. Dit zou betekenen dat ik op school niet van mijn vriendin zou mogen houden. Nu klinkt dit misschien hypothetisch of als een ver van mijn bedshow. Maar ook hier, in Hartje Venlo, hebben we het liever niet over homo's of mensen die anders zijn. Mensen die in het verkeerde lichaam geboren zijn. Want dat vinden we lastig of daar zijn we bang voor. En ook hier kan ik niet met mijn vriendin door de gangen van de school lopen. Een niet aangenomen deel van deze Don't Say Gay wet is een clausule waarin staat dat leraren verplicht, wanneer ze erachter komen dat een leerling een afwijkende gender- of seksuele identiteit heeft, dit verplicht aan hun ouders moeten vertellen. En ook dit komt in Venlo nog steeds voor. Recentelijk is een vriend van mij verplicht bij zijn moeder uit de kast moeten komen omdat zijn school erachter is gekomen dat hij in het verkeerde lichaam is geboren. Dit schokkende verhaal heeft mij tot de realisatie gebracht dat ook in Venlo we nog steeds een achterstand moeten inhalen. Ook in het o zo tolerante Nederland zijn er nog steeds gevallen van mensen die niet zichzelf kunnen zijn of niet van mensen kunnen houden waar zij van willen houden. School zou voor jongeren een veilige plek moeten zijn, waar ze thuis kunnen komen, waar ze kunnen houden van wie ze willen houden en waar ze zichzelf kunnen zijn. Daarom pleit ik samen met de PvdA voor gemeentelijke hulp op scholen. Samen met het COC moeten we gaan kijken naar een verdere ondersteuning van GSA op scholen. Zo kunnen we een Venlo creëren dat open staat voor iedereen. Dit is een probleem dat we echt alleen samen kunnen oplossen. Dus laten we kijken naar een Venlo waar echt iedereen thuis kan komen. Waar ik kan houden van wie ik wil houden en kan zijn wie ik wil zijn. Dat is een Venlo waar ik wil wonen. Dank u wel.